Dit is de laatste. Nee, hallo Dutchies to be. Dit is niet de laatste. Niet de laatste van al mijn video's. Het is de laatste video van de beginnerscursus. Ja, dit is les nummer 25. Alle lessen zijn dus klaar. En om dit te vieren krijgen jullie tot en met 15 oktober 25% korting als je nu de beginnerscursus koopt. En daarvoor kun je de code 25 off gebruiken. En daarna wordt de cursus de reguliere prijs. Dus kijk in de beschrijving voor deze codes en voor de link naar de beginnerscursus. Deze video gaat over demonstratieve voornaamwoorden. Kim, kun je even misschien normaal Nederlands praten? Ja, natuurlijk. Het gaat in deze video over woordjes zoals deze, die, dit en dat. En in deze video heb ik er al een aantal gebruikt. Zoals, is dit de laatste video? Dit zijn dus voorbeelden. En in deze video laat ik jullie precies zien wanneer je dus dan deze, die, dit of dat gebruikt. En dit hangt af van 3 dingen. Ten eerste staat dit voornaamwoord voor een de of het woord. Ten tweede is dit iets wat dichtbij is of ver weg is. Is het hier of daar? En nummer 3 is dat je alleen iets introduceert. En dat kan met dit. Dit is de laatste les. Of iets met dat. Dat is de laatste les. Eerst gaan we kijken naar deze tabel. En hier zie je heel goed hoe je de 4 woorden kunt verdelen. Dus als iets een de woord is en het is dichtbij, hier, dan gebruik je deze. Als een de woord ver weg is, daar, dan gebruik je die. Deze, die. Dat is voor de woorden. Voor het woorden, als het hier is, zeg je dit. En voor ver weg gebruik je dat. Dus dit en dat voor het woorden. Dus eigenlijk is dit super simpel, toch? Oké, dit is niet heel moeilijk. Maar wat veel van jullie wel moeilijk vinden is om dan te weten welk woord een de woord is en welke een het woord. Ik heb vorig jaar een video gemaakt over de categorieën voor de en het woorden. En als je die nog niet hebt gezien, dan kun je de link in de beschrijving vinden. En kijk wat wij hier hebben. Dit is een mok met 50 heel frequente het woorden. En deze mok heb ik speciaal voor jullie ontworpen, zodat je jouw koffie of jouw thee of iets anders kan drinken en ze dus misschien op die manier kan herhalen. Als jij lekker jouw koffie of thee wilt drinken en deze 50 het woorden wilt leren, kijk dan in de beschrijving naar de link van mijn webshop waar je deze mok kunt krijgen. Nu ga ik naar buiten en ik ga naar het bos om een boswandeling te maken. Om met voorbeelden te laten zien hoe wij dus de demonstratieve pronomens gebruiken. We gaan naar buiten, we gaan naar het bos en dan dus de demonstratief gebruiken. Maar eerst mijn warme jas aan. Zal ik deze sjaal nemen of zal ik die sjaal nemen? Zo. We lopen nu in het bos.
En dit bos is niet groot. Misschien is het meer een park, maar we noemen het een bos. En dus het bos is dit bos. Daar staan bomen. Die bomen zijn groot. Deze boom is gevallen. Deze blaadjes zijn groen. Dit blaadje is groen. Het blaadje dichtbij is dit blaadje. De blaadjes, dus dan deze blaadjes. Daar zijn ook blaadjes. Daar, dus dat zijn blaadjes. Die blaadjes zijn ook groen. Die boom heeft wel al, ja, wat zijn het? Rode blaadjes, bruine blaadjes. Ah, eikeltjes. Dit zijn eikeltjes. Ik hou van lopen hier. Het is zo rustig. Je hoort de vogeltjes. Het is fijn. Ik ga weer naar mijn fiets. Is dit mijn fiets? Nee. Daar is mijn fiets. Dus dat is mijn fiets. Hier zijn we weer. Terug in mijn mooie warme huis. En nog een keer kort voor een samenvatting. We gebruiken dit en dat zelfstandig om iets te introduceren. Bijvoorbeeld, dit is het bos, want ik was in het bos. Dit is het bos en dat zijn bomen. Want die waren ver. Dus als het demonstratief iets introduceert, zelfstandig introduceert, gebruik je nooit deze of die. Nee, alleen dit en dat. Toen keken we naar blaadjes. Bijvoorbeeld, dit zijn blaadjes. Deze blaadjes hier zijn groen. En die blaadjes daar zijn groen. En we gebruiken hier deze en die, want de blaadjes, meervoud, is altijd een de woord. Maar enkelvoud is het blaadje. Dus ik zei, dit blaadje hier is groen en dat blaadje daar is niet groen, bruin of zo. Dan gingen we naar de bomen. Dat zijn bomen. Deze boom hier is groot en die boom daar is ook groot. Het is de boom, dus deze boom hier en die boom daar. Zo, oké. Dit was dus de laatste les van de beginnerscursus. En als je meer wilt oefenen met deze woordjes en heel veel andere grammatica. En in de cursus kun je ook oefenen met luisteren en met het leren van zinnen die je kunt gebruiken in dagelijkse gesprekken. Dus nog één laatste keer. Ga naar de website en gebruik de kortingscode. En ga naar mijn webshop als je die mok met 50 frequente hetwoorden wilt bestellen. Ik wens jullie allemaal nog een heel mooie dag. Geniet ervan. Ik zie jullie in de volgende video. En tot gauw. Doei. Dit is het einde van deze video. Doei!